ben vandaag op pad met de nieuwe Skoda Octavia. Hij staat sinds een maand bij de dealer, dus hoogste tijd om deze auto's nader te gaan bekijken. En toen ik mijn huiswerk zat te maken over deze auto, toen viel mij op dat iedereen het erover had dat deze auto zo ontzettend ruim is. Nou, veel mensen vinden een ruime auto heel belangrijk. Dus ik ga dat eens even tot op de bodem uitzoeken. Nu heeft ruimte in een auto twee betekenissen. Ruimte voor de passagiers en ruimte voor de bagage. Nou, we doen straks de mensen. We gaan eerst even kijken naar de ruimte voor de bagage. Kijk nou. Ze hebben een versterker en een subwoofer hier in deze auto. Ik denk al op weg hierheen, waar staat die radio hard. Maar fijn, ruimte zat, want deze bagageruimte meet 560 liter. Met neergeklapte achterbank 1350 liter. Zeg mij niks. Hoe vaak vervoer ik nou liters? Ja, halve liters. Die vervoer ik nog wel eens. Maar een gevuld waterbed? Nou, nooit. Zeg mij dus niks. Dus ik ga deze ruimte meten met kratjes. Nou, skiluikje. Nou, die zit echt vastgeschroefd. En dan heb ik nog ineens echt mijn best gedaan. We gaan uitladen. Zo. Is toch niet normaal hoeveel er in die auto kan? Ja, zegt u thuis. Ik zie niks. Nee, dat is waar. Moet je kijken. Standaard heeft de Octavia onder andere ABS, 4 airbags, centrale vergrendeling en 2 elektrische ramen. Hij is leverbaar met 4 benzine- en 2 dieselmotoren en de prijslijst begint bij 17.500 euro. Maar er kunnen niet alleen heel veel kratjes in deze auto, er passen ook met gemak 5 volwassenen in. En die zitten allemaal goed en ruim. En wat me opvalt aan deze auto, is dat alles zo solide aanvoelt. Niet alleen de manier waarop hij rijdt en hij ligt als een blok op de weg, eerlijk waar. Maar de gebruikte materialen, alles voelt stevig. Niks is een beetje in elkaar geflanst. Moet ik voelen, zo voelt dat aan. Af en toe gaat er wat open. Maar dan gaat het ook weer dicht. Het gaat niet kapot. Dat voel je in deze auto. Het is eigenlijk een klein tankje. En dat voor die prijs. Sinds de introductie in 1996 zijn er 1 miljoen Octavia's verkocht. Dat zijn er een hoop, hoor. Maar je krijgt dan ook een flinke auto voor je geld. Om binnen de modellen van het moederbedrijf te blijven, het lijkt eigenlijk wel een Passat. Maar deze auto is gebouwd op dezelfde bodemplaat als de VW Golf. Maar luister nou eens even, een Passat kost 27.000, een Golf 18,5 en deze 17,5. Dus tel uit je winst. En laat je nou niet afschrikken door de naam Skoda, die wagens van voor de Berlijnse muur. Want ten eerste laat je blijken dat je al heel lang het autonieuws niet hebt gevolgd. En ten tweede laat je zien hoe oud je bent. Niet doen.